We komen letter in de tijd en dat kunnen we van de morgen tijd ik merken. Want doe leider op plakken wat ijs in de vetten en wat witte daken. En het doet gewoon dat het in de nacht aardig koud weer. Nou ja, een graadje onder nul op plakken. En dat jet ik bij de tijd van het hier. En dan joert het uit. Wat trof Sinterklaas het, wat troffen wij het met de zinnen erbij. En het was daar gewoon rustiger en rustiger. Nou ja, joen en vannacht. Wel mensen, het wordt een nacht met temperaturen tussen de 1 en de 3 graden op het Vesterloon. Kust, waardgebied, 4 of 5 graden en de kans op mist of dichte mist en dus een waarschuwing voor het verkeer. Ik op een soort plek nog wel wat frost aan de groen. De wind uit het eerste naar het zuidoosten waai en die is zwak, krijgt 0 tot 1 of 2. En dan morgen, in de maand beginnen we nog met de kans op mist, misschien hier en daar wat wietberiepte velden en dan komen we dus in het zin al heel vlug en dan hebben we het een aardige dag, een prima dag met temperaturen om bij de 8 of de 9 graden heen en een matige oostelijke wind. In de joet in de nacht wel kans op mist, maar ik een temperatuur om het vriespunt heen, dus misschien ik wel kans op gladens. Ja, Safir is het ik alweer. En dan zetten we terug naar Takkenbieke. Manje, tieze, waasje, 3 dagen met droegwaar. Manje, volop zinnen. Tieze, een prottenzinnen. Waasje weer wat meer bewolking, maar de zinnen er nog bij. En de temperaturen, die zakjes daar gewoon ik. Zijn 8 graden op Manje, zijn 7 graden op Tieze, zijn 6 graden op Waasje. En het wordt starig gewoon weer skraal, maar een onheljende wind, matig en vrij krachtig uit het oosten waait. We moeten Manje maar weer even in het Waasje.